Welkom bij Superkids, de kinderkerk waar het elke week feest is. Goedemorgen Superkids, welkom bij weer een nieuwe aflevering van de Superkids Challenge Show. Ja, en deze aflevering staat in het teken van lege eieren en een leeg graf. Eens even kijken op wiens hoofd ik deze kapot ga slaan. Komt in. Huh? Ja. Zijn jullie ook zo benieuwd hoe dit nou kan? Blijf dan vooral kijken, want we ontdekken vandaag wie van de presentatoren dit ook kan en hier een extra punt mee verdient in de Superkids Paasbattle. Goedemorgen. Goedemorgen. Hallo zo. Wat gaan we drinken? Oh, jij begint er dan meteen lekker aan. Oh, sorry. Eerst eens even kijken naar de tussenstand van de Superkids Paasbattle. Ja. 1 tegen 1. 1 tegen 1. Dan gaan we vanavond, vanmorgen. Sorry, gaan we daar verandering in brengen natuurlijk. Goedemorgen. Goedemorgen. Ja, het was een lange avond. Sorry, ik heb namelijk deze hele avond deze challenge geprept. Oké. Je ziet al een rietje. Ja. En we zien hier een bakje met paaseieren. Ja. En daar hoort een kaartje bij. Is jij hem voor, Jarno? De ei, of de lege ei challenge. Ah. Gaat dat staat in hoofdletters, nog een keer. Bij de lege ei challenge. Dankjewel. Gaat het erom dat jullie zo snel mogelijk 2 eieren leeggezogen hebben. Jullie zien al een aantal eieren voor je liggen. Achter de schermen hebben we deze al voor jullie geprept. En hier heel voorzichtig kleine gaatjes in gemaakt. Het is nu aan jullie om ervoor te zorgen dat het eiwit en het eigeel uit deze eieren gehaald wordt. En natuurlijk zo snel mogelijk. Wie zal deze challenge winnen? Twee eieren. Twee eieren leeg. Maar er liggen er meer. Ja, en let op, we hebben het over zuigen. Ik zou blazen. Pak een ei. Elk ei heeft 2 gaatjes. Een klein gaatje en een groot gaatje. Zie je met een kleine gaatje? En dan moet je zo. Ja. En ik zou blazen. En het is aan jou welke, of je het rietje wil gebruiken of niet. Hé, maar even, moet het ei heel blijven? Ja. Oh, oké. Okay. Slim. Ja, nou, nee, ik snap loophole gevonden. Ik wil een leeg ei-schilletje overhouden. Check. Begin maar. In 3, 2, 1, go. Oh, lekker dit. Oh, lekker. Daar zit hij te blazen op zijn ei, hoor. Te blazen op je. Als je dat zegt, kan ik me echt niet concentreren. Oh, oké. Okay. Dit is wel echt. Dat is moeilijk, hè? Ja, wel lastig, ja. Nou, je moet kijk maar wat je ermee doet. Ze zijn echt. Het zit gewoon op dicht, hoor. Je moet gewoon kijken hoe ver je komt. Is die gewoon nog helemaal dicht? Dan moet je misschien. Oh, bij jou komt er iets uit. Doe maar. Ik ga een ander ei pakken. Je ziet er een beetje uit alsof je heel erg verkouden bent. Zo voelt het ook wel een beetje. Dat is net een milkshake, joh. Smaakt het ook zo? Eiwitshake. Eiwitshake is heel goed voor het sporten. Waar ben je aan het? Kijk, allemaal spierballen. Blaas jij of wat doe je? Ik heb geen idee wat hij doet. Oh, maar hij doet helemaal hier zo bovenin. Hij zuigt hem. Ah, ik ga het zien, Danny. Oké, ik wil hebben. Lekker weg. Oké. Maar gaat dit een beetje. Het kan wel eens even duren op deze manier. Oh, die komt uit! Het is ook een lach als je dit een keertje gewoon doet en dan moet je doen en dan heel hard niezen en dan net als je heel nee. Ja, dat heb ik ook een keer gedaan. Het was heel verkouden. Het was echt heel. Jongens, iemand moet dit vaak een beetje. Doe dit ook vooral thuis. Het is ook leuk voor je ouders, want dan ben je te stil, hè? Ik kon niet zoveel kort aan leven. Het schip er is wat uit. Ja. Ja, dan gaat hij echt gewoon vol voor, hè? Dit ziet er echt niet uit. Heb je dit vaker gedaan? Ja, en waarom zou je dit doen, hè? Vraag je af. Ja. Schiet nou maar op. Nee, hij heeft een fun fact. Schiet nou maar op. Weet je wat het is? Kijk, kan ik even door. Als je dit doet, is het heel goed om. Als je dan eieren gaat schilderen, is het makkelijker als ze leeg zijn. Ja. En om grapjes mee uit te halen, natuurlijk. Snap ik. Als we het nou zometeen niet gaat halen en die zoomer gaat, dan kijken we dus gewoon wie het verste komt. Is gekomen, hè? Dus Kirsten, ik wil me nergens mee bemoeien. En dit schiet niet. Oh, dat klinkt zo vies. Oké, dit klinkt wel heel vies. Ah. Oh. Ja, Je zegt lachen. Dat wel. Oké. Het kan toch niet zo moeilijk zijn, mensen? Ik ga gewoon. Maar ik wil gewoon iets schils er nu uit. Dit lijkt wel leuk. Het is inderdaad niet een hele makkelijke challenge. Dat moet ik misschien toegeven. Oh.
Aan de andere kant, hebben we genoten? Ja, ik vond het leuk. Dat je zweet op je voorhoofd staat. Oh, ja, maar... Of het is ei. nou, laten we even kijken wie er het meeste heeft. Wacht, mijn lekt. Die van jou, nou, dat is het beste een half eitje in. Die van jou is ergens ook nat geworden. Ja, ik denk dat het ei, die van... Nee, maar meedoen is belangrijker dan winnen. Nee, winnen is belangrijker dan winnen. En deze, die kan ik er zelf op. Mag ik nog een andere burn? Jongen, jongen. Nou, weet je, ik vond het gewoon op de kaart. Zo handig. Wat doe je, wat doe je? Tadaa! 2, 1. Goeie oplossing. Nou, laten wij... Even gaan kijken naar het Bijbelverhaal. Op zondagmorgen gaan een paar vrouwen geurige kruiden leggen op het lichaam van Jezus. Ze weten dat er een grote steen voor de ingang van het graf staat. En ze vragen zich af hoe ze die zullen kunnen verplaatsen. Als ze bij het graf komen, is de steen weg en het lichaam van Jezus is ook weg. In het graf zijn engelen. Jezus leeft, zeggen de engelen. Ga het zijn leerlingen vertellen. De vrouwen vertellen het aan de leerlingen en Petrus en Johannes rennen naar Jezus' graf om het zelf te kunnen zien. Daar vinden ze alleen maar de doeken waar Jezus in begraven was. In de war gaan ze weer naar huis. Later komen de leerlingen allemaal bij elkaar in een zaal. Ze praten over wat er is gebeurd. Maar opeens is Jezus daar. De leerlingen zijn heel bang. Ze denken dat hij een geest is. Wees niet bang, zegt Jezus. Kijk naar mijn handen en mijn voeten. Ik ben het. Raak mij aan. Doe maar. Een geest kun je niet aanraken. En geesten eten ook niet. Maar ik heb echt honger. Jezus eet wat vis. Daarna onderwijst hij hen. In de boeken staat het heel duidelijk, zegt hij. De Messias komt om te lijden en te sterven. En daarna op te staan uit de dood. Vertel de wereld wat je hebt gezien. Laat iedereen weten dat hun zonden vergeven kunnen worden door God. Als ze zich naar hem omkeren. Dat is mogelijk door wat ik heb gedaan. Wow, Jezus is niet meer in het graf. Hij is opgestaan, hij leeft. Maar hoe dan? Nou, in het Oude Testament, vroeger in de Bijbel, is dus al verteld dat Jezus aan het kruis zou gaan en dat hij weer zou opstaan. En daarmee heeft hij de dood overwonnen. Dus dat was met Gods liefde heeft hij de dood overwonnen. En daardoor heeft hij de sleutels van het dodenrijk afgenomen. Hij was groter dan de dood en hij heeft de situatie omgedraaid. Ja, dus Jezus, die draaide dood om naar leven. En weet je, Jezus is onze vriend. Dus die woont in ons. En hij heeft ons de Heilige Geest gegeven. Dus wij hebben die situatie, of die sleutels ook in ons. Ja. Wij kunnen de situatie ook omdraaien. Ja. Dus bijvoorbeeld als jij ziek bent, dan kunnen wij de situatie omdraaien naar... gezondheid. Ja. Hey, en in de zaal, als je boos of verdrietig bent, dat is dan het tegenovergestelde. Je draait de situatie om. Je draait hem om. Wat wordt het dan? Ja, dan word je blij. Zeker. Ja. En als je alleen bent... Ja, dan word je vanzelf, word je samen, krijg je een samengevoel, ben je niet meer alleen. Nee, dus wij kunnen situaties ook omdraaien, omdat wij die sleutels zelf ook in ons hebben. Ja, zo tof, want wij hebben de Heilige Geest in ons en daardoor zijn wij meer dan overwinnaars. Amen. Hey, weet je Kister, volgende week is alweer de laatste aflevering van de Paasbattle. Ja. Ik sta natuurlijk voor met 2-1, dus ik ga denk ik die paashaas wel mee naar huis nemen. Nou, ik denk het niet. Ik denk dat ik er in ieder geval gelijkspel van ga maken. Maar dat zien we volgende week. Ja, en dan delen we hem gewoon. Hak hem in tweeën. Ja, vind ik een goed idee. Zeker, oren voor mij. Dat weet ik nog niet. Maar als ik volgende week win, dan hebben we het er dan over. Komt goed. Hey, wij zien jullie volgende week weer. Doei! Doeg!